Het waar hier met een zoel en benauwd karakter en wie een protte bewolking. En van de morgen een stevig buiengebied door het water met tonger. En er kwamen meer buien op en staan sommigen na mijn activiteit oren activeren dan weer. En dat maak ik verschil in wien en windsterkte en windrichting. Want bij mij wie het aan het begin van de middag haast blijft stil, wil ze met goed zien aardig koorts zien. Wel, die verschillen die zullen ik wel wat horen. Joen en vannacht bijvoorbeeld, de verwachting. Joen en vannacht, nog altijd een kans op een paar stevige ruin- of tongerbuien. Soms met hagel, soms met windstitten, soms maar een protte wetter. Temperaturen vannacht zandje en 19 graden, een warme nacht. Maar de wind uit verschillende richtingen was zwak of matig. Die kan alle kanten op gaan. Dan morgen. Morgen wordt een dag mooi. Zinnen, maar ik bewolking en op een nij kans op een aantal ruin- of tongerbuien. Het waardgebied lijkt het beter uit te wijzen, maar je waarschijnlijk droeg waar. En de temperatuur morgen 24 tot 28 graden. De noordoostenwind zwak of matig. Dan terug naar Snijn. Ik nog een aantal buien, buikjes. In het oosten misschien wel een kans op tonger. Tweede zijn 23 tot 26 graden. Nog altijd een echt warme simmerdag. En de wind wat meer. Matig en vrij krachtig. En die komt uit west tot zuidwestwaai. Dan zetten we terug naar Manje, Tiese en Waasje. Op Manje een aantal buien of buikjes. Op Tiese een buiken. Op Manje nog zo'n 23, 24 graden. Op Tiese zo'n 22 of 23 graden. En op Waasje een droege dag met 24 of 24 graden. En de wind, ja, die zal toch wel meestal iets matig en vrij krachtig of zelfs krachtig wezen uit het zuidwesten waaien. Nou ja, we moeten morgen, maar weer even in het Waasje.